Het wordt langzaam maar zeker stil op de Noordzee. Radio Noordzee, internationaal nieuw om 12 uur. Dit is Hans Molenaar. Dat is een erg goede zaterdagmiddag. Dit is Veronica op de 538 meter. Van de nu verboden zeezenders is Radio Veronica de oudste. 14 jaar geleden begon het station als reclamezender en het heeft zich nadien bijzonder populair gemaakt, vooral bij Jong Nederland. Vele ouderen luisterden vaak naar programma's als dat van Tieneke. Koffietijd. De in de boordstudio gedraaide programma's werden door een zware storm in april 73 onderbroken. Veronica werd van haar ankers geslagen en op het Scheveningse strand geworpen. Duizenden aanhangers stroomden naar de kust om het zendschip van nabij te kunnen zien en zelfs aan te raken. Kort daarop stroomden meer dan 100.000 supporters samen ter gelegenheid van de hoorzitting in de Tweede Kamer. Programmaleider Rob Oud pleitte hier te vergeefs voor het voortbestaan van Veronica. Ik dacht dat het succes van de formule is dat de horizontale programmering in Nederland is ingevoerd. Nog meer dan een jaar heeft het hierna geduurd voordat Veronica's laatste dag aanbrak. Een dag waarop schepen vol supporters langskwamen varen om hun favoriete zender te bedanken. Tot op het laatst leek het leven aan boord van het zendschip normaal door te gaan. In de hutten van de DJ's was ogenschijnlijk van enige spanning niets te merken. Anders was dat in de boordstudio, waar vele discjockeys en leden van de vaste bemanning de laatste uren van Veronica samen doorbrachten in een weinig opgewekte sfeer. The crowd called out for more. Dit is het laatste uur. Het ministerie van Verkeer en Waterstaat heeft bepaald dat op 1 september de wet van kracht zal worden volgens welke omroepuitzendingen van buiten het nationale grondgebied vanaf schepen of vliegtuigen verboden zullen zijn. In verband hiermee zal Radio Veronica vandaag haar uitzendingen om 6 uur staken. De klok tikt steeds verder. Ik heb nog enkele minuten. Het is tijd geworden om afscheid te nemen. Die periode wordt afgesloten.